Dagteksten, dinsdag 31 augustus 2021. Jeremia 32, vers 42. Dit zegt de Heer. Zoals ik over dit volk al dit grote onheil heb gebracht, zo zal ik het al het goede brengen dat ik hun beloof. Dit zegt de Heer. Zoals ik over dit volk al het grote onheil heb gebracht, zo zal ik het al het goede brengen dat ik hun beloof. Jeremia 32, vers 42. En uit 1 Johannes 3, vers 2, luidt het leerwoord: geliefde broeders en zusters, wij zijn nu al kinderen van God. Wat we zullen zijn, is nog niet geopenbaard. Geliefde broeders en zusters, we zijn nu al kinderen van God. Wat we zullen zijn, is nog niet geopenbaard. 1 Johannes 3, vers 2. We willen u prijzen, Heer, veel meer dan we doen. We willen u danken voor al uw goede gaven. Ja, Vader, u voorziet, u bent er voor ons. U belooft ons zoveel en wij ontvangen het. En daarvoor willen wij u dank zeggen voor ons leven, voor alles wat wij te eten en te drinken hebben, voor het werk dat Gij ons geeft, voor de mensen om ons heen, voor alles, o Vader, dat zo gemakkelijk en geriefelijk is. Dank u, Heer. Vader, mogen wij niet één van uw weldaden vergeten. Vader, u heeft ons zoveel beloofd. We zijn kinderen van u, o Heer, en daar willen wij u zeggen, dank u wel, dat u uw enige geboren zoon gezonden heeft om voor ons aan het kruis te sterven. Ja, Heer, u sterkt ons, u geeft ons kracht. U zegt tegen ons, als je zwak bent, geef ik je kracht. Als je verdrietig bent, beur ik je op. Ik verander jouw rouwkleed in een feestkleed. Daar willen wij u voor danken. U stort uw geest uit over ons. U zalft onze hoofden met olie. Onze bekers vloeien over. U zegent ons met liefde. Met van alles, Heer. Dank u dat wij ook in uw licht mogen wandelen. Dat uw licht schijnt zodat het duister verdwijnt. En daar, Vader, wij houden van licht. En daarom houden wij van u. Geef dat alles, alles wat we doen, alles wat we zeggen, alles wat we denken, het licht kan verdragen. En we willen met u meegaan vandaag op uw pad om er te zijn voor anderen, voor de verdrietigen. Velen hebben een geliefde verloren vandaag. Velen liggen met pijn, onzeker, angst. Ze weten niet wat er met ze gebeurt, ze zijn ziek. Troost, o Heer. Genees, o Heer. Geef kracht, o Heer. Bevrijd en verlos. Ook ons, o Vader. Wij zitten te vaak gevangen in onze eigen gedachten. Wij willen ze aan u geven, daar aan het kruis op Golgotha. En wij willen uw last op ons nemen. Want u zegt zelf, kom tot mij als je belast en beladen bent. En ik zal je rust geven. U belooft ons dat als wij uw juk op ons nemen, dat het zacht, dat het licht is, omdat u zachtmoedig bent. En u bent nederig van hart. Help ons ook nederig te zijn, o Vader, zodat niemand het gevoel heeft dat wij meer zijn dan hen, of dat wij ook niet het gevoel hebben dat anderen meer zijn dan ons, omdat u ons gelijk geschapen heeft naar uw beeld en gelijkenis. En daar willen wij u voor danken. Zegen ons, o Vader, stort uw geest, uw liefde en rust uit over ons, een rust die u alleen kan geven. Dank u daarvoor, in de machtige naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen.